Den quadro do Dia Internacional de Moe, Comitê 30 de junho, 1 de julho, Den Haag, hace homenagem a Maria Liberia Peters para sua contribuição na sociedade e também para o desenvolvimento de Moe na sociedade. Essa aqui tomou lugar durante a conferência especial para Moe de Color, que tomou lugar 8 de maart na Den Haag. Vandaag ga ik Maria namens alle zwarte vrouwen die hier zijn en ook die zwarte vrouwen die hier niet zijn, een onderscheiding geven van ons aan haar voor alles wat zij heeft gedaan en heeft betekend binnen Nederland, maar ook in het bijzonder voor ons. Deze onderscheiding gaat Maria krijgen en ik ga eerst voorlezen wat erop staat. Maria Filomena Liberia Peters, voor haar onvermoeibare inzet, inspirerend leiderschap en blijvende erfenis als een pionier voor generaties zwarte vrouwen in het Koninkrijk der Nederlanden. Een applaus voor Maria. Een homenagem inesperado. Definitivamente così, posso amare met de bini. Ita sa más o menos inhoudelijk certo punto ng patoka. Pero é coisa que está hopi impressionante. E hopi emocionante. Ita sumamente agradecido na organização. Passou me ta considerar como um honor. E me ta querer também que no momento na que maneira política tá den reino, que botei badge de político ng novo, que pode ser tem outro conceito de nós, para sobre o hobby de político ng que tem agora aqui, me te querer dizer nós estava governando, segundo não está na escola ainda, tá vendo? Dus não tem uma noção de realmente toda a verhoudingen aan den reino. Dus se de forma aqui me por vibrar, right? Trabalho positivo que nós fazemos no curso de ano. E também nos nível de comunicar com outros. Também num dado momento, mas três adiante, relação com o Hans van den Broek. Dus zoals je três adiante se definiria com microlevers para intercambiar com outros. Pois e ojalá seja que o tempo é para vir back, pero me te considerar homenagem aqui como homenagem para o povo de Corsau, o povo de Antilha, como a Sirbi. Passou tanto o povo de Corsau, assim como a Iega, caminha a Iega. Senhora, no nome do povo de Corsau, mais danke para toda a área de serviço. Então, na minha útil oportunidade, me senhora para desejar feliz Dia Internacional de Moe. Mas danke, 50 anos passados, a Nações Unidas a proclamar e me quero não logra hobby, pero trabalho está seguindo. Maria Liberia Peters is uit Curaçao en heeft veel betekend voor het Nederlands deel van het Koninkrijk. Maar ze is ook een beetje van alle zwarte vrouwen. Ze is een inspirator. Jarenlang heeft zij aan de top gezeten. We hebben haar kunnen volgen. En we hebben ook veel van haar geleerd. En toen we bezig waren deze Vrouwendag te organiseren, toen dachten we, dit is het moment om een hele bijzondere vrouw als Maria in het zonnetje te zetten. Ze heeft heel wat gedaan. Ze is een bijzonder mens. Zij heeft heel veel wijsheid, maar ze heeft altijd de liefde behouden voor mensen in het algemeen en voor vrouwen in het bijzonder. Omdat ze zo'n inspiratiebron is voor veel vrouwen, dachten we, dit is het momentum om haar in het zonnetje te zetten. Ze heeft al heel veel onderscheidingen, maar dit is een onderscheiding van de zwarte vrouwen voor een hele bijzondere zwarte vrouw. Kent u haar persoonlijk?
Ik ken haar, ik ben een paar maanden geleden ben ik op Curaçao geweest. En toen heb ik persoonlijk kennis met haar gemaakt. Op afstand natuurlijk heb ik haar langer gevolgd. Maar het was een hele warme kennismaking. En toen heb ik haar gevraagd of zij wil meewerken aan deze dag. Ze wist niet dat ze een award zou krijgen. Ze dacht dat ze alleen een gesprek moest voeren. En ze heeft direct ja gezegd en we voelen ons heel vereerd. En iedereen is eigenlijk geëmotioneerd dat ze in ons midden is. En dat ze nog zo sterk is en zulke goede boodschappen heeft. We houden van Maria. Nog steeds scherp. Super scherp. Super scherp. En dit was natuurlijk ook een heel mooie gelegenheid om zoiets te doen. Ja, ja. We zijn echt nog een beetje onder de indruk en een beetje emotioneel over deze bijzondere vrouw. En veel respect, veel waardering heeft ze onder de zwarte vrouwen. En dat wilden we tot uitdrukking brengen vandaag. Maar bedankt voor uw tijd en ik zou zeggen, fijne dag verder. Dank u wel.